kerst. Ja. Ik telde met zien op het veld. Ja, nee, klopt. We hebben wel een beetje personele problemen, maar er wordt aan gewerkt. Als nieuwe trainer had Kerst een doelstelling meekregen. Dat is 1 doelpunt of een 1 punt. Tot mei heb ik daar de kans toe. Nou, dat moet lukken. En dat doelpunt moet komen van de spits, Bertwin Bergman. We gaan ervoor, maar dat zeggen we elke week. Maar we worden elke week weer een stukje gebranden natuurlijk om dat doelpunt te maken. Dus ja, de druk is er wel. Oké, maak weer kleine. Raymond Koolstad. Brent naar binnen. Brent naar binnen. Naar binnen, juist. Maar in de eerste helft krijgt VSV alleen nog maar doelpunten om me eren. Oh, wel lekker bezig. Ja, de veet is nooit eens vast. Die poot eronder en uit de 16 weg. Gewoon denken dat 0-0 is. Kom op. Uit die 16 weg. Mij 0-6 het skoft 10. Ja, we hebben sowieso afgesproken, we blijven positief. We blijven ons best doen en we blijven knokken. Alleen ik vind wel, we zijn wel te lief. Dus we moeten dan wat vrediger spelen, wat harder aanbouwen. We hebben nog geen overtreding gehad op het middenveld. Dus als je die paas van hun eruit haalt, het scheelt weer 2-3 goals. En dan had VSV nog geen wedstrijd won, de supporters genietje. Wij zijn nog altijd helemaal wachtende op dat eerste doelpunt. En ja, we proberen iedere keer te kijken of het lukt. Maar ja, tot nu toe niet. Maar het gaat een keer gebeuren. En daar moeten we dan een standbeeld voor neerzetten, want het is geweldig. Joh, is toch heerlijk dat er weer voetbal is op Vlieland? De tweede helft gaat het een beetje beter. Er is zelfs een grote kans op een doelpunt. Maar nee, spietig genoeg slaagt het dit weer wel net om te scoren. Eindstand 0-8. Was het 8? Nee, ik durfde niet meer te tellen, maar ik ben wel tevreden eigenlijk. In de tweede helft hebben hun echt ontmoedigd en ontregeld. Hard werken en toch altijd positief tegen elkaar. En dan komt op een gegeven moment valt die bal een keer goed. Als je er maar één blijft geloven.